Pero gestuurd. él trajo una otra Maar hij heeft semilla. ook een andere zaad teruggebracht. Y la semilla que Dios ha puesto aquí En de zaad die God hier heeft gezet, es una buena semilla. is een heel goed zaad. Y esta semilla se va a multiplicar. En deze zaad zal zich Ella va a vermenigvuldigen. crecer. En het zal groeien. Y ella va a alcanzar a tantas En het personas zal heel veel personen winnen. como Dios quiere que alcance. Zodat God, hoe God wil dat ze bereikt worden. Nadie puede entender a Dios. Niemand kan God begrijpen. Nada puede comprender sus pensamientos. Niemand kan zijn gedachten kennen. Pero el eterno Dios Maar de eeuwige God sabe cómo hace. weet hoe hij het doet. Y yo quiero que usted dé un gran aplauso a En nuestro ik wil Dios. dat jullie een grote applaus geven aan onze God. Bendito sea el Señor. Gezegend is de Heer. El texto de la palabra que yo quiero predicar en esta De noche tekst van het woord dat ik vandaag wil preken. está en Génesis capítulo 41, Het is in Genesis hoofdstuk 41, versos 51 y 52. vers 51 en 52. Prometo que no voy a predicar mucho. Ik zal niet veel gaan preken vandaag. ¿Cuántos pueden escucharme 15 minutos? Hoeveel mensen kunnen mij 15 minuten Levante beluisteren? su mano, déjame ver. Hef je handen omhoog en 15, 30, 45. 15. Tengo tiempo. Ik heb genoeg tijd. Tengo tiempo. Kijk. Génesis 41, versos 51 y 52. Genesis hoofdstuk 41, vers 50. 51. En español dice, llamó José el nombre del primogénito Manasés, porque dijo, Dios me hizo olvidar todo mi trabajo y toda la casa de mi padre. Y llamó el nombre del segundo Efraín, porque dijo, Dios me hizo fructificar en la tierra de mi aflicción. Jozef gaf aan de eerstgeborene de naam Manasseh, want zeide hij, God heeft mij al mijn moeite doen vergeten en ook het gehele huis mijn vaders. En aan de tweede gaf hij de naam Ephraim, want zeide hij, God heeft mij vruchtbaar gemaakt in het land mijn ellende. Todos nosotros necesitamos de la intervención de Dios en nuestra Nu, vida. ieder van ons heeft de interventie van God nodig in onze levens. ¿Cuántos de ustedes entienden que todos nosotros necesitamos de la intervención de Dios en Hoeveel nuestra mensen vida? begrijpen dat we de interventie van God nodig hebben in onze levens? El mundo está dividido en tres esferas. En de wereld is verdeeld in 3 sferen. La esfera de Dios, De sfeer van God, la esfera del hombre de sfeer van de mens y la esfera del reino de las en tinieblas. de sfeer van het koninkrijk van de duisternis. Todo lo que dice respecto a la esfera del hombre, En alles wat over de sfeer van de mens gesproken wordt, Dios no hará nada zal God niets hebben gedaan. hasta que sus recursos no se agoten. Totdat zijn middelen opgehouden zijn. Dios no te va a dar un trabajo Maar God zal jou geen werk geven si usted no sale a buscarlo. als je het niet gaat zoeken. Dios no te va a dar lo que usted quiere God gaat niet geven wat je wilt si usted no busca lo que usted quiere. als je niet gaat zoeken wat je wilt. Pero hay momentos que en nuestras vidas Maar er zijn momenten in onze levens, nuestros recursos terminan, raken onze middelen op nuestras fuentes se agotan. en onze bronnen drogen. No hay un humano siquiera, Er is geen één mens, un amigo, een vriend, un pariente, een echtpaar, una autoridad een autoriteit que pueda ayudarnos. die kan helpen. Y es en este momento En het is in dit moment que la intervención de Dios viene sobre la dat vida de de sus hijos. interventie van God komt over jouw leven. Todos nosotros necesitamos de esta En intervención. wij allemaal hebben deze interventie nodig. Y es por eso que la palabra de Dios dice En het is daarom dat het woord van God zegt que es maldito el hombre que confía en el hombre. dat vervloekt is een man die vertrouwt op de mens. Esto no quiere decir que yo no debo confiar en mi hermano. En dit wil niet zeggen dat ik niet in mijn broeder moet vertrouwen. Pero lo que el profeta está diciendo es que es maldito el hombre que confía en la fuerza de su brazo. En wat de profeet eigenlijk zegt is, vervloekt is een man die vertrouwt op de kracht van zijn arm. Claro que yo debo confiar en mis En hermanos. natuurlijk moet ik vertrouwen op mijn broeders en zusters. Claro que yo debo esperar ayuda de mis hermanos. En natuurlijk moet ik hulp verwachten van mijn broeders en Pero hay zusters. momentos en nuestra vida que nada puede nos ayudar. Maar er zijn momenten in ons levens dat niemand ons kan helpen. Y cuando yo veo la historia de José, En wanneer ik het verhaal van Jozef zie, yo veo un momento de la vida de José que hubo la clara intervención de Dios. en dan zie ik een moment in Jozef's leven dat er echt heldere interventie van God in zijn La vida leven de José es
subidas y bajadas. En het leven van Jozef is een leven vol ups en downs. Llena de calumnia, Vol met calamiteiten, odio, haat, agonía, pijn, sufrimiento. lijden. Pero hay una frase que se repite por lo menos 4 veces sobre la vida de José. Maar er is een zin die steeds terugkomt over het leven van Jozef. Y la Biblia dice, En de Bijbel zegt, y el Señor era con José. en de Heere was met Jozef. Y el Señor estaba con En de José. Heere was met Jozef. Todos nosotros conocemos la historia de él. Wij allemaal kennen wel het verhaal van Jozef. Vendido por sus Hij hermanos. werd verkocht door zijn broers. Cuando estaba en Egipto, En toen hij in Egypte was, la esposa de Potifar de vrouw van Potifar, quiso hacer una potifaría con él. wou een potifaria met hem doen. Pero Dios estaba con José Maar God was met Jozef. y lo guardó. En hij heeft hem bewaard. Fue a la cárcel. En hij ging naar de gevangenis. Estaba en la prisión. Hij was in de gevangenis. Pero allí en la prisión Maar daar in de gevangenis, bendijo a personas en had hij personen gezegend que se olvidaron de él. die hem waren vergeten. Pero allí en la prisión Maar daar in de gevangenis Dios no había se olvidado de él. had God hem niet vergeten. Y cuando él fue acordado En toen hij wakker werd, y que mandaron llamar, en toen ze hem lieten roepen, la Biblia dice que José se hizo la barba, se afeitó. het zegt de Bijbel dat Jozef had gescheerd. Y él se hizo la barba porque él sabía que nunca más volvería a aquel lugar en donde Hij estaba. scheerde zijn baard, want hij wist dat hij nooit meer naar die plek zou terugkeren. Él se hizo la barba porque sabía que la intervención de Dios había llegado en su vida. Hij scheerde zijn baard, want hij wist dat de interventie van God in zijn leven was aangekomen. Y a partir de aquel momento, En vanaf dat moment José se tornó la segunda persona más importante de Egipto. werd Jozef de tweede belangrijkste persoon in Egypte. El Señor lo bendijo, De Heer had hem gezegend le dio una esposa. en gaf hem een vrouw. La Biblia dice que el que tiene una esposa tiene algo bueno. En de Bijbel zegt dat als je een vrouw hebt, dan heb je iets goeds. Pero no solamente le dio una esposa. Maar hij had hem niet alleen een vrouw gegeven. La Biblia dice que le dio 2 En de hijos. Bijbel zegt dat God hem ook 2 kinderen had gegeven. Y yo parece que veo, En het lijkt me dat ik kan zien cuando el primer hijo dat nació, toen het eerste kind was geboren, lleno de ropas tan importantes, vol met belangrijke kleren, lo tuvo en sus brazos. hij had hem in zijn armen. Y mirando hacia su En hijo, hij keek naar zijn kind. él dijo, le pondré el nombre de Manasés, En hij zei, ik zal hem Manasseh heten. porque Manasés significa, Wat Manasseh betekent. Dios me hizo olvidar God heeft mij al mijn moeite doen vergeten. de todo mi sufrimiento. God heeft al mijn moeite doen vergeten. Eso nos enseña algo, En dit leert ons iets. porque hay muchas personas que conocemos Want er zijn veel personen die wij kennen. que viven su vida Ze leven hun leven sin olvidarse zonder dingen te vergeten. del sufrimiento, Van het lijden. de las situaciones que Van de pasaron, situaties die voorbij zijn gegaan. de las personas que la agobiaron. Van de personen die hun pijn hebben gedaan. Son personas que viven su tiempo presente, Er zijn personen die in hedendaags leven. siempre acordándose del En pasado. ze herinneren zich altijd aan het verleden. Y porque sus vidas presentes En omdat hun leven in het heden is, están conectadas con el pasado, zijn ze verbonden met het verleden. nunca pueden avanzar. Dus kunnen ze nooit naar voren gaan. Es como si estas personas estuvieran queriendo avanzar hacia el futuro, Het is alsof deze personen naar de toekomst vooruit willen gaan. pero de espaldas. Maar met de rug. Y una persona que vive, que quiere avanzar hacia el futuro de espaldas, En een persoon die achteruit wil lopen naar de toekomst, ciertamente caerá. zal zeker vallen. Cuando yo hablo sobre eso, yo hablo cuando hablo de cómo conducimos un vehículo. En wanneer we spreken hierover, Tenemos un gran vidrio delante de nosotros, en we hebben een heel groot glas voor ons. porque la visión que nosotros debemos tener Van- enfrente Want de visie die God aan ons heeft gegeven, tiene que ser grande. moet groot zijn. Pero también tenemos 3 espejitos, Maar we hebben ook 3 kleine spiegels. y ellos son pequeños, En die zijn klein. porque a veces Want soms tenemos que mirar hacia atrás, moeten we naar achteren kijken. pero no mirar hacia atrás como quien tiene miedo de lo que está atrás. Niet naar achteren kijken omdat we bang zijn voor hetgene wat achter zit. Es porque tenemos que tener una visión Maar het is omdat we een visie moeten hebben
de 360 van grados 360 graden de nuestra vida. van ons leven. Pero nuestros ojos deben estar hacia Maar adelante. onze ogen moeten naar voren gericht zijn. La palabra del Señor dice Het woord van de Heer zegt que si alguien está en Cristo, dat als iemand in Christus es is, nueva criatura, een nieuwe schepsel is, que las cosas viejas se han dat pasado, het oude voorbij is gegaan que todo ha sido en dat nuevo. alles nieuw is gemaakt. La palabra también dice Het woord zegt ook que ni la circuncisión, dat niet de ni besnijdenis la en incircuncisión ook niet de onbesnedenheid significan algo, betekent iets. pero lo que significa Maar wat wel iets es ser una betekent, nueva criatura is en een Cristo. nieuwe schepsel zijn in Christus. La Biblia también dice En de Bijbel zegt ook que en otro tiempo dat vroeger in een andere tijd éramos tinieblas, waren we in de pero duisternis. ahora, Maar nu diga conmigo zijn ahora, wij nu somos hijos de la zijn luz we kinderen van het licht. y andamos como hijos de la luz. Wandelen ook als kinderen van het licht. Las personas que caminan hacia el De futuro personen die naar de toekomst lopen, de espaldas, achteruit lopen. conectadas a personas, En ze zijn verbonden met a personen, circunstancias, met a omstandigheden, lugares, aan plaatsen. ciertamente caerán. En ze zullen zeker vallen. Porque una persona que camina de espaldas Want de persoon die achteruit loopt, estará perdida y desorientada. is verloren en heeft geen richting. Una persona que camina de espaldas Een persoon die achteruit loopt, ciertamente caerá. zal zeker vallen. Una persona que camina de Een espaldas persoon die achteruit loopt, no puede acompañar a otros kan niet met anderen meelopen. porque anda más despacio que los Want demás. hij loopt langzamer dan de rest. No podemos ver. We kunnen niet zien. Y si no podemos En ver, als we niet kunnen zien, no podemos personalizar nuestro presente. en dan kunnen we ons